Was daar hier een berichtje bij? Ja, wij achter een berichtje terugkomen. Waar gaat het nu al? Ja, mij moet het niet zeggen. Ja, dat is van voorhand. Luister. Het is een serieuze investering, dat geef ik toe. Maar die aandelen van Maar zeg, wat was dat? Ons Griet, we hebben een dik half uur file achter de rug. We zullen er pas zijn rond 9:30, 9:15. En rijden in de regen is niet zo plezant. Tot z'n beetje. Tot z'n beetje. Ja, maar ja. Tante Maria. Ik heb al een pyjama aan, zeg. Ik ben ook blij dat we niet zijn. Alles goed, joh? Dat is goed. Dan bel je die. Wil je erop staan?